Hey, salut, ça va? Ik ben Piet Godard, singer-songwriter en producer. Ik werk vaak onder de naam Ozak Henry. En ik heb voor het BVV een nummer gemaakt voor een campagne met de twee stemmen van twee verongelukte jongeren, Kevin en Maxime. En het nummer heet 21 Gram Short. Het lied pikt op eigenlijk op het korte leven dat ze had dan eigenlijk en waar dat leven en waarom dat leven zo abrupt ophoudt. De titel 21 Grams Short, die duidt eigenlijk op de lievelingsfilm van Maxime, de Franstalige jongen die te horen is in de song. De film handelt over dat hij blijkbaar 21 gram zou verliezen als je sterft. Vandaar dat het nummer 21 Grams Short heet. Ik vond het ook heel interessant en tegelijkertijd natuurlijk ook heel confronterend en heel pijnlijk om twee verschillende families te ontmoeten. Om dan te zien hoe verschillend dat ook is, hoe dat ze daarmee omgaan. Het geeft ook aan dat de impact van zoiets op een gezin eigenlijk niet te vatten is. Ik vond het een heel goed idee om stem te gebruiken van jongeren die overleden zijn, omdat het zo direct is. Omdat ik genoeg achtergrond had van de ouders en ongeveer een idee heb, maar straks zal ik dat wel zien of ik daarnaast zit of niet. Denk ik dat ik ergens iets van hun verhaal verwerkt heb in het nummer. Tegelijkertijd toch iets universeel vertaal. En dan de stem van die jongeren er op die manier in verwerkt, zoals die ouders hen kennen. Ik denk dat dat ook voor die ouders waarschijnlijk, ik denk, heel emotioneel zou zijn. Hey, salut, ça va? Ik heb alles. Allee, man. On recommence. Went out for a drive like the other day. A ride you leave alive. Alright, zijn we er maar doorheen. Ja, confronteren moet je aan de stem toe. Ja, ja, omdat je dat vergeten hebt, hem vergeten. Ja, ik weet het. Je gezicht is wel moeilijk dan. Ja, ja. Je gezicht kan dan moeilijk vasthouden, maar een stem bent totaal kwijt. Ja, want daar heb ik wat moet vasthouden. Oui. Je hebt pas gesaccepteerd hiervoor. Oui, c'est ça. Oui, c'est ça qui est le plus beau et le plus dur à réentendre. Oui, c'est ça. Tell your mother. Weg, mama.